zeer goedemorgen allemaal. Welkom weer op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Jim de Remus. We gaan weer al eens vertrekken richting mijn wijkje toe. Ik moet wel een klein beetje opschieten. Met de gewone snelheid kan ik aanhouden. Geef hier al toe. Voilà. Oh, het is ook koud. Het is 3 graden. 3 graden. Maar we gaan niet beginnen in de autopark. Dus ik ga nu gewoon richting mijn wijkje toe, richting Kloppergem. En dan, als ik weer thuis ben, laat ik jullie iets weten wat ik heb gedaan. Dat hier niet in de auto wordt gezegd. Goed? Oké. Tot ziens allemaal. Yo. Ik ga nog even wat go leiden. Ik heb een water thuis aangekomen. En ik heb iets heel leuks gezien. Wat ik ook al heel lang al in mijn hoofd heb voor die project ook op te starten. Jullie zien hier, het is allemaal zo wat buizen en al zo uit die grond steken. Maar kom eens mee. Kom eens mee, mensen. Even een stoeltje aan de kant schuiven. Kijk hè, ik weet niet. Ah, oh, fuck. Ah, oh, jawel. Je gaat het een klein beetje zien misschien. Dus even kijken. Nee. Jawel, heel klein beetje. Hier zo in het hoekje. Daar staan bulldozers. Oké. Daar staan dus bulldozers. Dus dat betekent dat ze hier binnenkort ook gaan werken. Dus hier, daar wordt nog allemaal volgeplant met gebouwen, privéwoningen. Dus, ik heb dus als plan, dus ik ga dat ook eerst nog aanvragen bij de gemeente, als het mag. Oh, dat is zoiets heel moois. Ik wil dus dan hier, wacht hè, ik ga jullie dat even tonen. Hier op die tralies wil ik zo een webcam, een ginder plaatsen. Dus als ze in die hoek aan het werken zijn, dan kunnen jullie, dus dan begin ik op te nemen. 'S Morgens als ik opsta, tot ik terug thuis kom van het werken. Maar als ze nog aan het werken zijn, dan laat ik het nog opnemen. En dan wacht ik tot ik dat ze helemaal gedaan hebben met werken. En dan, dan kan ik daar een hele mooie timeslap van maken. Dus elke dag opnieuw en opnieuw en opnieuw ga ik dat filmen en opslaan. En dan als het woningen volledig klaar zijn, dus niet aan de binnenkant, hè, maar wel aan de buitenkant, dan stop de opnames en dan kan ik dat in een hele mooie timeslap gooien voor jullie. Dat is echt ook is een uitdaging voor mij, voor dat te realiseren. Elke dag opnieuw ook. Daar van filmen, dan moet er wel iets permanent aanstaan. Dan moet ik nog even wat bedenken hoe ik dat helemaal nu te goed gaat doen. Dan nog iets. Ik ben moe. Ik heb heel goed weer gewerkt vandaag. Wat heb ik vandaag weer gedaan? Zoals ik gisteren. Voilà. Dan weten jullie dat. Dus als jullie het willen weten, kijk dan aan de vlog van gisteren terug. Ik wou nog iets zeggen. Amai man, ik hoor ze echt praten tot hier. Hè. Dus dan ga ik daar dan echt effectief de webcam opblazen en daar timeslapjes van maken. Hoe leuk kan dat wel niet zijn? Heb ik ook nog een klein beetje slecht nieuws richting de livestreams. Dus als hier de werkzaamheden opgestart worden. En ik heb bijvoorbeeld een dagje verlof. En ja, dan wil ik wel een livestream doen. Maar als ze hier aan het werken zijn, hier dus op de weg, dus aan de overkant. Met die woningen op te bouwen en al. Dan ga ik ervoor vrezen dat er heel veel
achtergrondgeluiden ook aanwezig gaan zijn van de bulldozers, kranen, noem maar op. Excuseer. Kranen, noem maar op. En dat gaan jullie dan ook heel veel horen in mijn vlogs en al. En dat is eigenlijk niet de bedoeling. Dan weten jullie dat. Ik ga sowieso, als ze aan het werken zijn, ja of nee, ik ga sowieso dan ook wel livestreamen. Maar als er echt dan te veel last is, laat het mij dan ook weten op de chat. Dus dat het niet, dat ik niet alleen weet van, ja, ik hoor het heel veel. Maar horen mijn kijkers het ook? Dat is dan ook nog een hele grote vraagteken. Want we hebben hier ook nog zo'n stukje grond. En dan nog een stukje straat. En daar pas gaan dan ook die werkzaamheden gebeuren. Maar ik heb ook heel veel schrik dit jaar nu al gekregen. Dus als ze hier gaan beginnen te werken. Wat gaat dat geven ook met het verkeer hier? Gaan hier heel veel bulldozers, gaan hier heel veel camions, noem maar op, allemaal staan. Gaat daar echt hinder zijn op de straat? Ik weet het niet. Dus daar ga ik ook even op mijn wijkhoek bij waarschuwen. Dus het kan zijn dat ik zelfs mijn wagen op een andere parking deze keer ga zetten. De parking niet ginder. Maar misschien wel op het voetbalveld daar. Of wel een parking daarachterop. Dat kan ik ook misschien nog wel doen. Maar voor de rest ga ik jullie allemaal laten. Tot later. Nee. BRNT. Ik ga binnenkort ook nog een keer. Oh, zit echt zo aan mij te knagen. Crash Bandicoot spelen. Want dat zit echt te knagen. Want ik wil dat spelen. En dan, ja. Ik ga dus, oké. Dus ik wil ook nog heel eventjes over de OnlyFans hebben. Jawel, mensen, spitsen uw oren heel goed. Ik ben dus van plan om nog een extra pagina gaan aan te maken op mijn website. Dus ook, ja, dus waar jullie alleen maar toegang hebben tot die paswoord. Wil ik daar ook de scores gaan toevoegen. Hoe bedoel ik dat met scores? Dus als ik eens een livestream ga doen en we gaan gamen, en dat is bijvoorbeeld een race game of een schietgame, dat is dan altijd met ranks. Dus bijvoorbeeld, ik pak bijvoorbeeld nu Danny. Danny, ja, die heeft bij de eerste livestream, toen we allemaal echt heel goed samen aan het spelen waren, eerste gestaan. Dus per map krijg je dan ook punten. Bijvoorbeeld als je op het eerste plaats staat, krijg je 10 punten. Als je tweede plaats staat, krijg je 8 punten. Derde plaats, 6 punten. Vierde plaats, 5 punten. Vijfde plaats, 4. En dan zo naar onder. En dan bijvoorbeeld, dat moet ik nog eigenlijk allemaal gaan opschrijven. Want ik kan het zo niet echt in mijn hoofd te goed doen. Ik ga het even opschrijven. Pak jullie nog even mee, hè. Hier is een pen. Stilo. Oké, dus wat heb ik gezegd? Eerste plaats is gelijk aan 10 punten. Tweede plaats is gelijk aan 8 punten. Derde plaats is gelijk aan 6 punten. Vierde plaats is gelijk aan 5 punten. Vijfde plaats is gelijk aan 3 punten. Zesde plaats 2 punten. En zevende plaats en meer is gelijk aan 1 punt. En wanneer dat ook die livestreams doorgaan,
ga ik jullie ook dan daar ook op die pagina neerzetten. Van bijvoorbeeld, ja, op die datum wil ik wel Counter-Strike Global Offensive tegen jullie spelen. Of ik wil... Trackmania United Forever of Trackmania Nations Forever tegen jou spelen, dan kan dat ook. Zijn dan, als er nog redelijk wat multigames zijn, zoals Dare to Feed Source, Counter-Strike Source, Counter-Strike 1.6, die heb ik zelfs ook nog. Condes Zero heb ik zelfs ook nog. Wat voor games kunnen we nog allemaal samen spelen? Ja, Among Us, daar kun je geen plaatsen op geven. Ja, dan moeten we nog redelijk wat dingen nog gaan bedenken. Hè. Mensen, echt waar, nog gaan bedenken. Om, ja, om dingen nog werkelijkheid te maken. Maar, ik zal zeggen... Als er bijvoorbeeld iemand... ik ga dat zo de ganse jaar dan bijhouden. Het was een jaarranking. Maar om de maand is er dan ook een winnaar. Dus een maandwinnaar. En bijvoorbeeld die maandwinnaar... Wat kan ik als prijs weggeven? Als giveaway? Dat is bijvoorbeeld hier eens aanwezig zijn... voor een opname te doen voor de reactievideo's. Is dat geen een mooie giveaway? Dus dat je mij dan mocht ook ontmoeten en al. En dat we hier dan, echt waar, op die televisie dan de filmpjes gaan bekijken en ook gaan op reageren. Want nu lukt dat allemaal. Omwille van, ik heb nu hier een pc-kast die werkt op de televisie. Dan heb ik nog mijn eigen pc-kast, die ook een keer kan werken op die televisie. Dan heb ik daar ook nog een computer achter, dus lukt wel allemaal, hè. Oké. Maar ik zoek, wat ik ook nog wel nog zoek, mensen, als ik livestream, is iemand die iets afkent van Streamlabs. Streamlabs die... Dus dat er ook gedoneerd kan worden en al dat er dan ook zo in mijn beeldscherm dan ook tevoorschijn komt van bijvoorbeeld die heeft zoveel euro's gedoneerd of die heeft zoveel euro's gedoneerd of die is subscriber geworden of die is subscriber geworden of die is subscriber geworden. Dat je dat ook allemaal tijdens mijn livestream allemaal kan meemaken. Maar voor de rest heb ik nu niet meer veel te vertellen. Ik ga jullie nu laten. Ik ga nu nog even rusten. Tot straks allemaal. Joe. Oh, jullie zijn er al. Oei, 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 oei. Ja, ik ga stil zijn, want het is al redelijk laat. Ik ga zo meteen hier de heerlijke geuren opruiken. Het is precies gepoetst. Ja, ik pak de lift. Maar... Maar mensen, ik ga dus de vlog afsluiten. Heel, heel, heel veel bedankt om te kijken naar mijn dagelijks leven. Ik ben nog samen met Bea nog voor haar mama naar de Kwik geweest. In Hasselt. En daarna zijn we naar plaats X gereden voor, zeg het... Allee. Voor familie te kijken en Stuk TV inbraak. Alhoewel, daar wil ik ook wel een compliment op geven. Op Stuk TV. Dan ga ik wel eens even licht maken. Ik vind het echt chapeau. Echt waar. Hoe ze durven zo bij iemand thuis gaan inbreken. Maar ja, ik had ze misschien wel ook eens hier eens uitnodigen, kijken als ze hier binnen geraken. Dus, even kijken hoe rap dat je hier weg bent.
Jawel. Dus stuk tv, ik daag jullie uit. Bij deze. Ja. Bij deze, ik ga jullie ook laten. Ik denk dat ik misschien hè, een aflevering eens een keer ga opnemen van Crash Bandicoot. Maar dat is dan een apart video. Voor deze niet meer. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te duwen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het blauw duimpje omhoog te duwen. Oh, ik ben echt moe. Dus even opnieuw, hè. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijf jullie op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog online komt. Tot later, yo.